Brother Marius, welkom hier. Schijnt te zijn dat zoveel hier bijna zit en hoor je dan. En er zijn ook een schoofzonen die hoor je om radio, of ook om internet. Ik wens dat iedereen feilt van jou dat God is met die. You know, als we dat feilen oder nicht, dat is really nicht die grote Ingersheid. Die Wahrheit ist, dat Gott ist mit uns. Aber das ist immer gut, wenn wir über die Sache nicht zweifeln. Und zweifeln, dass wir über die Sache manchmal betonen, als wo stark ans Glauben ist, dem Moment. Welkom hier. This schöne Sonntagsmorgens, Juni hier, die 5. Wir freuen uns, dass wir können das Tag haben. Wir haben 4 Wochen gekriegt, ungefähr, um hier taub zu sein. So nu werden wir, dass alle annehmen, was Gott für uns hat. Ja, wie von der eine Botschaft nehmen gehen, habe ich ein paar Dinge, die ich will bekannt machen, was mit der kommenden Werk zu tun haben. Montags overs, was morgen ist, dann haben wir eine Bruderschaft, 7:30. In Freitag, dann sind die Jugend eingeladen, eine Botschaft von einem von den Predigers. En nächste Sonntag, so overs, dann sind ihr alle willkommen, zum hier kommen singen, Klok 7, so overs. Timmy en Cheryl Rempel, zij wonen in Stratton, Ontario. Zij hadden een baby deze laatste week met de naam Logan Bentley. Hij is de 1 juni geboren. De donderdag, en dit is voor de vrouwen hier, en zo neemt je deze gelegenheid aan. Op donderdag namiddag is hij een neverein. En zo hier is arbeid voor jullie meales, want die nu niet naar school gaan en jullie willen met herbrengen. En nee, je dankje voor die lied wat niet sterk had. Het is de goede wijs om uitlangen naar die wat dat niet zo goed had als we hebben. Een paar gebedsaanleggen wat hier zijn, of ook we willen God even danken, dat is dat we zozeer gezegend zijn was met een goede school. We hadden hier laatst aan de schoolschluss en zodat we een gezegende dag. Het is een grote vrijheid te zijn, wanneer je nog maar worden ontdenken, dan wil je merken dat in onze kerk of in onze school, er is zeer veel verschillende herkomst, want we alle Mennonite zijn, maar we hebben een zeer grote mix van verschillende lieden. Als ik op was, dan was we alle in dat dorp opgewassen, of alle in de kolonie, meer of minder. En ik had het al veel gemerkt, in onze kerk zijn die dingen ganz anders. Dat zijn zeer grote zijn. We hebben ons tevreden dat het alles zo vredelijk toegaat. Ik geloof dat is een weg van waar de Geist er aan schaffen kan. We hebben ook beden dat God nog meer missionaries wil uitschikken. Wij zijn schickten we, of beden we hier voor Pearl Reimer, Victor en Joni en Penner maken rijdt. Ook wacht te trekken een paar jaar, nächste week, geloof ik, is het patroon. Ja, en zo we hebben voor die beden en we hebben ook beden. En er zijn nog veel steden mensen die veel te neidig aan de goede boodschap. We hebben gezegd dat ik kan some van ons vielleicht al niet mal, wenn sie es kennt nicht sehr leicht die Kerk. Linda Penner, zij woont bij Kloosdekken, door een huis, door een been. En zo, zij heeft nog veel video of troubles met haar been. En zij vreet zich immer sehr, wenn sie jaast krijgt. En zo, we hebben ons dat te kop nemen. Dat we er niet plus alleen laten. We hebben ook beden, blijven we beden voor de jonge mensen, de jugend. Er zijn veel mankans dat hebben van enkele hoopkerk had dit hier niet om. Maar dat past voor ons ook. Dat de jonge mensen worden sterk worden en ihr geloven. Goed, van nu is dat. We hebben hier nog een punt, waar ik best weer nog komen. We hebben van jou een bijzondere zondag. Je hebt waarschijnlijk, dus ik ook, ver wat gekeken. Wat hebben we van jou een boodschap. En we hebben dat gevraagd. Wat mensen zeggen, ze beden voor mij. Dat kan ik immer niet aannemen, anders dan ik niet vrij daartoe. En zo, ik brok dat. We brokken dat om zich. En zo, dankzij daarvoor. Als Israël in Egypte woonde, waar je vingen in 2 Mose,
das 13. Kapitel, wie fangt das da an? Wir wollen nu nicht angehen, aber was je von Ihnen Interesse nach muss gerne nur lesen, ist, sie gingen, ich glaube, es wie der 13. Tag in der ersten Monat, gingen sie uit Israel, uit Ägypten rüt. Sie mussten das Blut der Ramme der schmieren, dass die wahre Engel nicht endlich wohl dann kommen und bringen ihr älteste Kind an. Und so sie deden das Kriegsstaat und dann gingen sie rüt. Wir hadden vielleicht manchmal über gedacht, wo wir sind in der Bibel, im Alten Testament besonders, wo wir sind zum Nomensterbern oder wo sind zum Deo, so in Einzelheiten. Wohndagen im Jahr, das wird, oder Wohndagen im Monat, das wird. Wir denken manchmal, was ist wichtig davon? Uns merkt ihr, dass kein Unterschied geht ans Feste Stadt. Ich weiß nicht, was die dazu Stadt geht, aber was interessant ist, dass wir ihnen Interesse bis mal nur lesen. Zoals ik zei, in 2 Mose ving je dat deel en waar het al uitgekomen heeft. Maar allemaal, als zij dat bloed er met de derde gesmeerd hadden, dat werd, wanneer ik dat behouden had, dan werd het de 14e of de 15e dag. En de eerste maand. En dan wil je lezen, de hoeveelste dag en de tweede maand, zij schließlich bij de borg Sinai kwamen, waar zij dit gezegd kregen. Wanneer je dat moet studeren, dan wil je zien hoeveel deel ik moest reinmaken en reinmaken, zo wieder, wanneer God wordt komen, dan zullen ze geboot zijn en ihre kleider gewaschen. Dat is interessant, hoe die deel zo kraak opgeschreven is. Sometimes wonderen we, merkt dat, is dat neidig? Wel, ik kan je hiermee zeggen, zodat we de 50ste dag, nadat dat zij als ze de derde besmeerd hadden, de 50ste dag nadem kwam God van hemel met het grote gewitter, de borg vond te schaderen, de vond te rekenen en God reed te eind. Dat weer de 50ste dag. Vandaan wordt ze uitgegaan weer. Zo dat is de alle smaak opgeschreven. Nu, van de ogen, wanneer je gecheckt hebt, dan zijn we van de ogen ook waren. Wat is het, de 49ste of de 50ste dag nadat dat Jezus stierf. En dan namen we de Pinkster, dat woord Pinkster actually meint 50. En zo, dat is interessant. En dat zich allemaal nog houden, zoals ze dat door zo'n 5000 jaar terug God in dat gezegd had. Zo dat is niet wat menselijk het uitgedacht heeft. Although dat recht zich niet nur een datum omklender, door we als Pinkster of Ooster en een verschillende tijd van jaar, because dat recht zich nur de volle maan. En zo in de jaren biblische tijd, dan hadden ze niet de kalenders zoals we die nu hebben. Door we als Weihnachten, dat is immer de 25 december, because dat heeft met geen biblische ding te doen. De dag, Ooster en Pinkster, houdt zich immer nog aan de oude biblische kalender, wat zich nur de maanrechten deed. Bloß als een beetje interessante ding. Studeert zelfs in Einzelheiten, dat is interessant. Goed, we hebben van de oude thema, wat we wel namen van de Heilige Geist uitgeten. Ab Hochdienst dan ik, dat is dit, ausgegossen des Heiligen Geistes. So de Heilige Geist, die wordt uitgegoten. De Heilige Geist is dat wat mij en die van de oude topknekte deed. De Heilige Geist is dat wat mij en mijn lied, wat ik niet moet kennen doe, of die lied, wat du niet kennen is, voor irgendwo in Paraguay, of in Duitsland, of wer weet, irgendwo de wereld wonen, maar die had hem zelfs geloven, die had hem zelfs Jezus, dan had du en ik, en wie alle, we hadden hem zelfs Geist in ons. En dit is een wondervolle ding. Zo die mensen, wat we niet moet kennen doen, dat zijn door onze broeder en onze zuster, because we hebben alle demzelfde Geist. Krijg zo als kinderen, wat uit een familie komen, die hadden dezelfde mama, dezelfde pa. Dat had ze krijgelijk woede in hun leven worden opende, als die worden top leven als nobers, of als die worden even strijd van de wereld leven. Maar uiteindelijk wat leven ziet ze blijven. Die broeder is die broeder, wanneer je komen van dezelfde ouderen. Wie wird het weerval, en die wil ik je meest ten je beet gaan, op een lied met de naam Isaac en Eva Freus. Veel van ons kennen die niet. Ik ken die niet, maar ik kom van Chaco, Paraguay. Ze hebben je zuster hier aan wonen bij Conesteno's die van jou zijn. Zijn dat jullie zuster? Cousin. Oké, so voor ons bij zij kent deze lied en dat is mijn lied hier aan. Die kennen deze lied, maar de meeste van ons kennen deze lied niet. Maar ik denk, dat helpt zich gelijk. Dit zijn lied, die wonen door. Die hebben het zwaard en ze hebben nog andere keer gevraagd als wie worden wel voor hem bidden.
Haben wir gedacht, wat leven wanneer een lied wordt van onze kerk naar Mexico voeren, of naar Belize, of naar Argentina, of waar het moet zijn, en vrouwen door in de kerk, dus die worden wel beden, wie had hier wat zwaard. Wat moeten we berekenen, wat moeten we aan het lied dan doen? We zeggen, oh, nou, we kennen je niet, we willen dat niet. We moeten berekenen, dan moet er een leven in bewegen te beden voor ons, niet zo? En dat is dus echt dit nemen door Isaac en Eva Freys van Chaco, Paraguay, die hadden een jong, die is 15 jaar, en deze jong die heeft knel gekregen. En de dokters, die hebben gezegd, zij kunnen het niet helpen. Zo ze vrouw als wie willen beden voor hen. En dat is wat we willen voor jou. Waar we opstaan, waar we beden. Vader God, we staan des morgens verder en we danken die voor dem God wat du best. Dat du ons vader best. En wenn dat we kunnen zeggen vader, kunnen ook alle die dingen over de ganze wereld zeggen vader en dan zijn we bereid dat er staat. We danken die voor dat de Heilige Geist uitgegoten is. En dat we dort kunnen van jou de gemeenschap hebben met die. God, ik dank je dat we kunnen ons in de kerkje van jou top zijn. Wie wordt van veel verschillende richtingen zijn hergetrokken. En dit van jou ons toestaan. We danken je dat we kunnen gemeenschappelijk als bruid en zuster top zijn. We vrijen ons dat we ons om zich gleichen. Dat we ons vrijen, dat we ons om zich hier zijn van jou. God, we bidden van jou voor Isaac en Eva Freys en bijzonder ook jong Benny. God, zie du des jong aan met die hand, met die heilende hand. Zoals Jezus als de Duitsers op deze wereld hier weersen, du deed wonder. Ik bid maar bijzonders voor Eva en Isaac. Dat die vrede en hart worden regeren. En dat zij die worden kunnen geloven als dat du en ons leiden en dit alle top. Ik bid voor zijn Benny. Dat ook hij wat dat klaar dat hij als dien kent. En dat hij weet dat du aan ons op zo'n weg leiden als du was. Ik bid dat zij in dit ganze ding worden vrede vinden. Ik bid dat du ons van jou deze boodschap zijn. En ik bid dat we worden kunnen dat hier wat du ons zeggen ons willen. Amen. Kijk, doel aan. Blijden van je willen, nu Apostelgeschichte, het tweede kapitel. Die worden onze boodschap van jou het meeste poort uit het tweede kapitel nemen. Dat is door waar de Heilige Geist uitgegoten wordt. En zoals ik al zei, dat we de 50ste dag na dem, wat Jezus gestorven werd, en de Pinkstdag, oder als Jezus abgestorben wird, ich habe ihn nicht mehr krank gewählt. Als der Pfingstdag, dann kämen wir sie alle auf einer Stelle taub. So, das wird al een dag wat ze horen van de Bibeltijd aan je holen. Hier komen veel mensen taub. Dat is de dag van wat ze reden doen. En dan im tweede vers zegt het, in plaatselijk hierde zij, zoals im storm een ruschendes geluid vom Himmel, zodat het een ganze huis te heren weer, waar zij zaten. So hier weer about 120 mensen taub, zoals we geloven, en de hierde was eenmaal een grote geruis, zodat we te heren, jeder mens kon dort heren, hier jet wat aan. Dan zouden zij met eenmaal tongen als van vier, en die zagen zich op jeder einem van aan. Zij worden alle met dem Heiligen Geist gevuld. Dit is de poort, we willen van de ons neerlaten. Ik wil nog een beetje meer lezen, maar wat ging actually aan? Over deze woorden alle met dem Heilige Geist gevuld. Jezus had gezegd dat ze zullen naar Jeruzalem gaan en ze zullen daar wachten, wat de Geest wordt komen. Jezus had inderdaad op ondersteen gezegd dat hij wordt in troosten zeggen. En zo zij luiden nu. Nu zijn we in Jeruzalem. Jezus heeft gezegd, keiner van hen wist waarschijnlijk krijgt wat het moet zijn, maar zij luiden dat de Geest wordt komen. En nu komt dat. Zij worden alle met dem Heiligen Geist gevuld en vangen aan in andere spraken te reden. Door nou als de Geist aan dat meilig moet. Dat is een interessante ding. Ik wil hier een kleine beetje erklären. Dit is wat we mij van hier van en tongen reden. So deze mannen, wat hier, of deze mensen, wat hier de Geest krijgen, wat opgevuld worden met de Geest, dat eerste ding wat zij kunnen nu antwoorden wat anders weer is, zij worden maar aan dat zij kunnen een ander spraak reden. Je wat van jou hier zet een harsje of wat anders harsje doen, je kan alle Plattdeutsch.
Je weet ook dat ik ook Plattdeutsch kan. Dat kunnen we lezen geven, dat worden hier van de oude mensen, kunnen in het joint neembrengen. Die worden dat al je wist dat bij hem hineinkomen, dat hier wordt worden Plattdeutsch gereed. En dat zij worden je wist dat ik als reden oder du, woes spreekt niet reden kan. We kregen van de eerste dag hier nobers neer, die komen van Oekraïne. En wanneer die spazieren doen, ik lees manchmal te horen. Ik kan absoluut niets verstaan. Ik geloof dat ze entertaint, want ze hier dat doen echt Plattdeutsch reden dan. Zo we ons moet zeggen, zo'n lied die zorgde hier ook met ons van de auto. En ze worden al weten dat ik kan niet een woord Oekraïne. En zij kennen niet een woord Plattdeutsch. Dan worden hier zetten zoals we alle zetten. En dan maar worden ze hier. Oh, nu reed ik kraak en mijn spreek. Hoe stop je hem zetten, hoe staat hier het zijn? Ik weet niet hoe zij acten wordt had kunnen feilen. Maar probably wordt ik dat ook zijn. En die worden dat nu reed ik en de Oekraïnische spreek. Dit alleen is een wonder wat zich manchmal lonen deed neem te laten. Zo reed du mal een spreek wat u dich kost. Du wirst gerne de wieder leren, wie dat trof, wie würde gerne veel wieder sagen, wie würde nichts von weten wat de wieder meinde. Nu wirst du de opgave krijgen en die vreemde spreken wieder eine boodschap te brengen. Wat wirst du doen? Dat kan een mens kwijt. Maar hier passiert dat zo. Zo deze jongen, of deze 120 geloof ik weer dat. Zij kunnen maar eenmaal een spreek reden wat ze zelfs niet kunnen. Dat is wat de Bijbel redt van tongenreden. En dit is het ding wat grote opmerkzaamheid brengen deed. Dat zegt hier nu in 5e vers. Er woonden dan in Jeruzalem Juden, Gottes mannen van alle landen in de hemel. Als zij dat geluid hielden, dat we nog helemaal de storm, zoals ik het verstoor, kwamen een grote deel van willet op. Want zij hielden dat, die en iedereen zijn spraak reden deden. Zo de nietje van de storm bracht de lied op. En dan worden ze aan dat hier wordt van de weer reed en mijn spraak. Ganz verwunderd vroegen zij, zijn niet alle deze die de reden van Galilea? Want de Oekraïnische vriend van de hier wordt neerkomen, hij wordt hier verder komen. En du en ik worden in de kerk zetten, wie weet dat ik kan niet een woord Engels of Duits. Maar der redt nu aan mijn spraak. Dan moeten we ons aan zijn vrouw, komt die niet van Oekraïne? Deze vrouw wird hier, komen die niet van Galilea? Die kennen niet mijn spraak. En ik kan het maar verstaan. Dit is een interessante wonder. Hier moeten we geen meer tijd toe spenden. Hoe wij leidt God dat toe? Ik weet niet hoe ik de antwoord heb. Maar ik weet één ding. En dat we dat God of Jezus had een groot verlangen. Dat de ganze wereld dat wordt antwoorden. Dat nu is de Jezus komen. Want de mensen hadden zult eerst nog maar alle aan de andere spreek zich leren te reden. En dan de mensen kunt hij zeggen. Dat wordt veel langer geduurd hebben. Vers 8. Wo is het dan dat wie die in iedere einer zijn ene spraak heren? Dan gaat het om 12 vers. En tussen hij al die verschillende spreken. Verwunderd en verwilderd vroegen ze een dem anderen. Wat jeft het nog? De anderen overhouden een spot door en zeiden, die had te veel wijn gedronken. We worden nu twist en beschrijft hier. Zo hier hebben we nu dat wonder, wo de Geist wordt uitgegoten en dat zegt in deze mannen of deze lied, die worden vol. We willen bijzonders op dat woord achten, dat ze worden vol van Geist. Ik weet niet of dat hij je maakt, maar dat zegt hier dat ze worden vol. Dat woord vol moet verkrijgt verstaan gaan. Wat komt dat ze niet bis half vol worden, of dat bloos een beetje. We willen later op dat komen. Dat spreken denk, dat wordt een wonder. Alle mensen, 13 verschillende spreken wat ze hier toep werden, die worden door het einde, dat hier yet something on wat nog never is. Dat wonder is hier. En de lieden wonder, wat komt het nog? Wat wordt het nog alle geven, niet? Zij waren aan de maat van een wonder. You know, du en ik hebben eenmaal gehoord dat wonders passeren dan.
we hebben waarschijnlijk zelfs alle of helemaal gefeild oder gesehen, dat Gott en ons wat deed, wat we niet hebben gerekend hadden. En we danken God daarvoor. Dit is een wondervolle ding. Dat zeer wondervolle ding is van du eenmaal zelfs en worst, dat nu schaf God voor mijn ogen, oder sogar en mij. Een wonder. Maar hier weer het zoveel anders. Jezus, we hebben ze 40 dagen teruggekregen, 50 dagen, sorry. Dem hadden ze geheerd, dem hadden ze gezien, dat hadden ze manchmal vielleicht zelfs gezien, dat die hadden een mens gezond gemerkt, oder sogar zijn wat gestorben wird, die wird abgeweikt. Maar nu worden deze mensen, dat ze weer een man van dit wonderbaar. Ik kan het aan mijn spraak hier, en du kan het aan dine spraak hier. En jetzt zij om zich kunnen niet toebereden. Wat heeft het nog alle? Dit weer een tijd, wo God zijn kracht op ons schaffen deed en ieder een. Nu, hier is een ding wat we willen maken, de 13e vers. De andere hadden een spot. Zo hier weer een part van deze lied, die spotten over dit. Hast mal even gedacht, je deed het zo, of hast het van andere mensen gemaakt, maar wanneer een mens zich verpleegt veel deed, oder die fällt sich am Orrestedt, wo hij is, de beste was, tim in onvriet gewässer te betreiben, als te spotten. So, wanneer du mij nu wat zeggen wil, dat blijf ik dus op ernst niet. Wanneer ik niet zeg smart zie, dan wil ik spot maken daarover. Dan veracht ik dat. Dat is een teken dat ik fysiek wat bloos uit de stich te reden. Wanneer mij de Geist monen deed, oder du sagst mij something, dat ik zal wat ändern, ik zal mij bekeren, oder ik zal wat betalen, oder op zo'n wijze staat, de beste was van mijn gewässer, van mijn onvriet gewässer, wieder am onvriet te leven, dan moet ik spotten. En dat schaft. Dan kan ik dat verachten. Dan kan ik, zoals in dit geval, dan kan ik immer zeggen, oh, die zijn dus alle bedronken. En dan heeft dat ook niets meer te mij te zeggen. Du en ik worden van een bedronkene mens ons niet laten bekeren. En dat kunnen ze namen, die zijn bedronken. Want ik weet ook niet graag weet waarom ze het namen, maar die hadden er een spot over. Veelmaal, wanneer du en ik een mens willen bereden of wat erklaren, en die vangt aan te spotten, dat is een teken dat dem ligt wat aan. Deze hadden er een spot. Zo, Petrus staat op en hij vangt te die om te reden wat er spotten deed. Ik weet niet of dat het grootste pot weer, of dat de wijntje weer, maar hij redt nu die wat er spotten doen. En merkt er betreibungs waag, wo ze verzochten gewässer te betreiben, hij neemt dat betreibungsstof eruit. En nu snit het waren. Dat is dus het veelmaal schaffen kan. Want ik me wel wat inbeelden om mij te betreiben. En somebody zegt bij mij, dat wat u die inbeeldt, dat helpt niet aan. Dan best u wat met de waarheid toe. Hebben we zo veelmaal gehoord, hebben we veelmaal gezien en andere mensen, niet? Want irgendwer wordt hier, Jana, die heeft de gouden boodschap gehoord, dan is het schwint te zeggen, oh, nou, dat is best alles leen is, dat is best alles wat u gedacht hebt. Wel, wanneer ik weet dat is best wat u gedacht hebt, dan kan ik me lijst betreiben. Maar wanneer ik eenmaal hier, nou, dat is werkelijk waarheid, dan zie ik waar onbetreibt. En dan schnittert waar. Petrus, hij neemt dat betreibungsstof hieruit. Hij zegt, zo dit. Dan stond Petrus met die alf op en vangt met een luide stem om te reden en zei toe aan, mannen van Judea en al die in Jeruzalem wonen, dit zal je weten en dit horst wat ik jullie zei. Deze mannen zijn niet bedronken, zoals je denken. Wils dat is nog maar klok 9. Sogar jullie ene klok wil je dat zeggen, dat je een spot helpt niet wat aan. Zo zei de betreibungsstof in weg en ze hier waren de waarheid. En dan je Petrus. Dat is hoe dit time op eerst interessant is. Maar nu je Petrus,
nu im Oude Testament en Joel, da lesen wir vielleicht nicht viel mehr bijna. En dan sagt hij te de Lied, wat je im Oude Testament lezen dan, dat passiert hier nu voor jullie ogen. Nu denkt, dat Oude Testament is God zijn woord. Dat blijven ze alle. En wat God je prophezeit had en Joel, dat passiert nu voor die ogen. En datzelfde kapitel. Kraken dezelfde, dus in de nächste vers van Joel. Da ist eine andere Prophezeiung. Das ist noch nicht passiert. En een dag, vielleicht beleven du en ik dit, dat het passieren dit. En dat is, dat de zon nicht mehr erschienen wordt. Wenn es nicht klar. Dat nan van de wordt dunkel zijn. So ik dacht even nu. Wanneer we van de oren zijn opgestonden, we hadden gezien, de zon, er is something uitgegaan. Die schijnt niet meer klaar. Die is dunkel. Wat willen u en ik gedaan hebben? Wat willen we doen? Weet je wat? Dan willen u en ik zeggen, halleluja, dit stemt met de Bijbel. Joel, in hetzelfde kapitel, waar het zegt, waar de Geist wordt uitgegoten worden, daar zegt het ook dat de zon wordt diester wordt. De wereld, die wordt zich 10 dagen zeer gruwelen. Maar er is een kans dat de wereld wordt dan ook in spot zich uitgedacht hebben. Vielleicht van de al half. En dat ze dan worden zeggen, oh ja, dit is wegen, you know what, we hadden te veel gas verbrand. En nu is de lofgries zo. Ergens een spot te staan. En dan wordt u en ik zeggen, goed leest in de Bijbel. Daar zegt het dat dit wordt passeren. En de maan, wanneer wordt opkomen, wanneer wordt im hemel zijn, dan wordt hij rood zijn. Dat is kloorrood. Dat is manchmal er nog een geel of een golders aan de oven, wanneer hij opgaat. Maar dan wanneer er im hemel is erboven, dan is de maan zo wit en kloor, wanneer we niet waldje hebben. Maar de dag wordt komen, dat de maan, wat u en ik tussen tijd zijn, dat die wordt rood zijn. Het is bloot. En dan worden u en ik ons niks gruwelen. Wie worden ons dan vrij? Wij, nummer 1, wie hadden hem Geist. En nummer 2 is because de Bijbel zegt dat het stopt zijn. En dan worden, wanneer we dan nog rum zijn, en dan worden we ons dolle vrij, als wat we even nu doen. Wij nu willen we weten, nu is dat eng van hoe Jezus trekt hem ganz dichtbij. Dat is een ordning. Want u en ik worden alles morgens kijken van de zon opgaat en plus wonderen, hoe het van jou al diester zijn. Ik weet niet waar een diestere zon zit. Dat moet alles zo hier is, dat moet alles sterk diester zijn. Dat is maar niet mijn indruk, because we worden de maan ook nog zien. En de zon moet een beetje lichten, omdat de maan kan rood zijn, maar de zon ook nog een beetje lichten. En dit is wat Petrus hier zegt. Dit is wat nu passiert. Zij weer bekend toen me. Een dag worden u en ik. Zijn, zoals ik zei, de zon is donker geworden. Maar wat we zeggen, oh ja, dat is niet wat veranderd. Dat hebben we immer gewusst. Dat moet een dag worden komen. So, dan jet Petrus wieder en hij predigt de boodschap hier. En van wat ze Jezus had aangebracht. En dat is Jezus, wem hier had aangebracht, zegt hij. Die zet van de aan de rechte hand Gottes. En die heeft gemerkt dat de Jezus uitgegoten zal worden. En 37e vers, als de lieder hier dan zegt het, als zij dat nu hier en ging aan dat te horen, en zij zeiden te Petrus en te de andere apostel, je mannen en leven breder, wat zij we doen? Nu wordt hij in angst, zij realizen, wie zijn oorlog. Wie hebben wat je doen, wat oorlog is. En kwam dit gewässer snijdt nu nog veel dollar, wat we ze eenmaal zeggen, wat zij we doen? En dan komt de antwoord, Petrus in 38e vers. Petrus zei te aan, keert aan. Je moet ontvangen anders te denken als wat je hebt. Je zendt oorlog. Keert aan, draait aan. Toe boos wordt het anders zijn. Keert aan en laat je alle en Jezus Christus zijn noemen duipen. We zijn er van de ook gewend, we hebben in Taufas, we laten ons duipen. We zijn er vielleicht nicht so sehr gewand, dat het so sehr
100% omgedraaid heeft, wenn wie kende dit al alle van ja. Aber deze lied, die horen bij hier toe, jij en Jezus geschaft, van jou laat ik me duipen, ik kom naar verder in de kerk, ik laat me duipen, want nu zei ik en ik leef dat Jezus leeft. Dem wat we om dit scenario hebben. Dat we den constant omgedraaid. Oké, nu nog de vrouw en mij en die. Ik heb voor jou een vrouw voor die. Wie immer du best. Want irgendwer wil naar die komen, een vrouw die. Hast du dem Heiliger Geist? Moest u weten wat u zei was. Ik wens dat je vrouw je tot zelfs. En dat we alle de antwoord worden hebben voor onszelf. Hast du dem Heiliger Geist? Ik heb lied om mij eenmaal deze vrouw gevraagd. En some lied weten niet. Dat ze kunnen doen. Like door een shame wens du niet van we niet weten. Maar wie zullen weten? We zullen niet van de jaren zeggen, wat nou, ik weet niet. Wat weet ik als ik dem Heilige Geist heb? Wie Jezus aangenomen heeft, die heeft dem Heilige Geist. Dat is bij die bekering bij. Jaren terug als we in Lakriet woonden, dan bekeerde ik dan een man. En hij wist zeer weinig van de Bijbel, maar ik denk dat hij naar het op gezeten. En aber hij bekeert zich en zijn leven wordt zo dag en hij vrijt zich. En in de zin nog eens van de kerk komen, dan vraagt hij me, wie aan de kerk komen, vraagt hij me, hey Ronald, glaubst du dat ik dem Heilige Geist heb? En ik zei, Abraham, ja, dem hast du. Dan zegt hij, wo weet ik dat? Excuse me. Ik zei te Abraham, kost u dat niet en die analyse manchmal nu, dat u bekeerd bent, ook weten dat en die is de stem, die wo die zeggen, dat oude pot van die leven is nu niet langer, nu is het beter, nu is het dollar, zoals Jezus dat moet lezen. Zegt hij, oh ja, dat weet ik. Ik zei, dat is de Heilige Geest. En dat is wichtig, dat u en ik dat weten en dat we dat geloven, dat we dem Heilige Geest hebben. Zo schwend dat een Christ zich dat we laten inbeelden, dat ik had niet dem Heilige Geest, dan is dat zo als van die connection, du bist niet meer met God op. So Gott hat uns versiegelt, sagt het, Epheser het eerste kapitel. Dus, ik wil op Hoogtisch lezen, durch welchen auch ihr gehört habt, dass das Wort der Wahrheit, das Evangelium von eurer Seligkeit, durch welchen ihr auch, da ihr gläubig wurdet, der ist als du en ik hem geloofd hebben, versiegelt worden. Gott stampelt mij en die met dem Heilige Geist. Du en ik komen nu aan de nächste vrouw aan. Op een Pinksterdag dan worden de jingen, excuse me. Op een Pinksterdag worden de jingen vol van Heilige Geest. Dit is een veel zwaardere vrouw, want mij moet weer vrouw zeggen, Ronald, best u vol van Heilige Geest. Dan moet ik zeggen, ik wens ik weer. Maar ik wil hem maar de toestellen, dat soms tijden zie ik vallen als andere tijden. Want dit is zoals ik mij wil te leven. Ik zie manchmal zo druk met dingen wat ik, wel, dat ik wil val van dood. En ik moet zeer schaffen dat ik moet dingen uit de stich rie, omdat de Jezus meer ruim heeft. Zo dit is de pot wat u en ik om te schaffen hebben. We moeten schaffen dat de Heilige Geest in ons ruim heeft. Dat vleeselijke moeten we uit de stich. Dit is wat u en ik in ons leven veel worden moeten entscheiden. Ik en u treffen alle dag aan deze entscheidingen aan. Laat ik nu mijn vleeselijke idee, of laat ik dem Geest schaffen? Wanneer ik de vleeselijke idee laat schaffen, dan is weinig ruim voor dem Geest. En over dem heb ik weinig Geest. Maar ik ga immer wat, wenn ik dem Heilige Geest. Oder ik laat dem Geest schaffen, ik wil over dem ganz vol van Heilige Geest. Deze jingen wat dem Heilige Geest rie, ze weer 100% ready te gaan zoals God wil hebben en ze weer vol. Mag God je zijn.